Nou, hij doet deze beter tot het einde. Hij is ongeveer dat we ook al stinken. En nou, oh, maar ze zou met slaan. Wat slaat hij zelf? Marketheid, hé. Wat marketheid? Nou, zijshak. Mooi flat gebouw, hè? Mooi flatgebouwtje. Ah, mooi plakje. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ga zaken voor je maken om naar Squallen. Zien squallentas met mij. Zien gymnastiektas met mij. En zien spul mijn voetbalkleding met mij. Want hij met familie te trainen. En doe gast direct mij Nathanael, hè? Ja, dus dan de ene week dan watch je de jongens hier en dan breng ik ze heen en dan haalt de mem van Nathanael weer op. En de andere week andersom, dus nou je watch je ze bij Nathanael en dan haal je ik ze weer bij voetbal erbij. Zo hebben we dat een beetje om de beurt dienen, dat is wel handig. Wat haast bedrijf? Ze zien hoe lang het een riem is. En, hoe lang is het? Hou doe die kant eens beter. Nee, zie. Ik heb er nog verder. Ik kan vers kijken. Nou, hou doe deze beter tot het einde. Hij is ongeveer dat we ook al stinken. Safir kan een puppy aan ze rennen. Dit is handig. Wat zei je? Theater en kinderdom, net op het die. Net lasken is nog, nee blinder. Maar In theater en kind was al aan over die gaat schatten. ja, ik ben benieuwd wat de puppy van de geitjes vindt hij en de knie. Doe ik? Tje. Vind ik wel nieuwsgierig. En we zullen hem eerst sneun op Helly, maar nou vregen die mannen om ik vreten middel op Helly wonen. Dat doen we wel, hè? En Jara gaat even mij. Het jaren vreten met die kind. Ja, ik hou bij tante Afina afpraten en dat koebel. Dus Jara en Zaken gaan mij en dan bloot Ildo en die tante Afina. Dat is leuk. Dan heb je 12 van die lietse klauterkabouters. Oh, die is mooi, Ildo. Nou, draaien. Doe ik nog. Zaken ik nog. Ja, jas aan, squad aan. En dan gaan we zo die kant op. Kom met de mouwen. Wil ik wel. Dat is één. Het is heel. En dat is dikke. Een beetje Ja, pakken. mouwgebeet. Capuchon eromheen, denk ik. Oh, zit net lekker, hè? En dat is één. Ja, dat is wel mooi. Ze krijgen heel veel meer dan elkaar, hè? Maar ik ben wel echt heel wiers met elkaar. Lekker ouwe hoeren. Lekker grapjes doen, hè, Ildo? Dit is Ildo haar favoriete watersgoed, de placement. Alle horen dingen ga ik al van tafel af, want dat squat ze de foto aanzaken, hè? En dit kan wat leien, dit kan het stikken. Slaat het maat? Is het klaar voor? Ja. Oké. Nou, dan doe ik Ildo de jas aan en dan gaan we op. Nee, de basiskwal uit. Doei. Ik ga naar Owen. Hallo, Hildo. Hildo. Ik film je Hildo. Maar Ildo met de sjaal en de moeds maar om, hè? Want Ildo had een beetje orensteking, hè? Een beetje steking in de eerders. Oké, eerst er nog naar de huisartsrest. En die zei... En die zei maar even wat van haar. Ja. Die zou er best nog correct op 10, dus dat is mooi. Maar ik vind haar nou wel een stuk beter als Juster en jij Juster. Ja, ik ook. Ja, toen was ze net zo blij, hè? Net zo happy. Nou wel, hè? Ja, schat. Hoi, wist wat ik zin in ha? Dat we een keer bij de puppy te keuren gaan naar Squallen. Ja, zag ze, oh mem, als we de puppy hadden, dan kunnen we mooi met de keuren naar Squallen. Dat doen we nou net zo vaak. En dan kan de puppy mooi mee. En dan wat woest dan met de puppy? Chillen dan iedereen. Ja. Alleen dan maak ik hem alleen meenemen op het Squallenplein, want anders kan net iedereen zin. Dat is weer. Nou, wie shovel even. Dan goed met mij, maar die mij. Dan ben je weer thuis. De wasmachine draait. En de schilder is al heel eind. Het plafond is al klaar. Hier zal je het de morgen nog even doen. Dus zeg maar wat nou nog wit is, dat wordt donkergries. De cassine ben al klaar, die ben al zwart. En ik geloof dat Jelke en Vakker zullen Joen, geloof ik. Ja, Joen, de dwarm erin hingen. Dus dan kan die ek schilderen worden. Zie hier de ek, het plafondje al helemaal in een goede kleur. Je kan wel lekker douchen en batterie heen. Jelke en Vakker kan ook de tegels plakken in de badkamer en de wc.
Dus eigenlijk in de badkamer en de wc zo 4 kleren dat er echt de tegels matten. En de slipkamer mat dus de morgen nog een keer sausen. En dan kan daar eigenlijk alles in. Jelke zal zelf het bed meidje. Een beetje, het lijkt dan correct of zweeft het bed een beetje. En ik zal nog even gordijn en spul hellen, want dat had ik nog net. En dan moet nog vlierbedekking op. We doen eerst tijdelijk vlierbedekking erin. En dat aan alles kleren, want de hal moet hem goed brutsen. Dat alles kleren is en alles strat is, dan doen we een soort van betonlookvlier overal. Ik nu dus ik nu keuken en wenkamer. Maar nou ja, dit stukje van Miesje is echt een tijdelijke noodoplossing. Maar dit wordt al je nog uitbrutsen. Deze haal wordt er nog helemaal uitbrutsen. Je zit nou eens doorzien en hier is wc. Maar dit hele haaltje wordt er dus echt nog uitbrutsen. En het wordt dan in een stielen casino aan beide kanten. Met brutte glas. En er komt dus vardor in. Dus dat is wel mooi. Want ik moet nou, als er in een bios komt, ik helemaal achterom. Om die bin te letten of om een pakketje aan te nemen. En nou, als dit dan aan kleren, dan gaat je mooi. Nou, eigenlijk werd nou eens wc door zit hier. Daar zit dan de vardor. Ik ben zo blij dat het famke weer wat blijer is. Je straks weer echt gewoon lang net fit. Dus ik toch op de ik dacht de midjes maar even bellen. Maar de huisarts die zei kom dan maar even bel. Nou, ik ben wel heel blij omdat ik voor te plakken hoor. Ja, maar we zitten hier even daar, dat was het leven. Nou, ik wil echt wel een begin de oren steken. Dus zei, nou, je is net volle letter komen, want dan wil ik nog slimmer weg. Ja, ze hier geen koorts. Maar wat 2 nachten net slipt en kuchelje. En ja, ik dacht aan is iets bij de long. Gaan we mijn zaak al een keer gewoon en toen ik af te let. Maar dan denk ik eigenlijk, nou, dat gaat wel weer roer. En nou, toen deed ik uiteindelijk wel in het ziekenhuis mijn longontsteking kan. Dus dat wordt absoluut niet. Dus niks meer, dit bedoel ik. Nou, dan, dat jet net goed. Maar longjes wie hem goed. En zo nodig, ze had een pufke. Zo nodig, ze had een pufke, dan maai ze dat wel haar. Maar het wie puur echt haltenontsteking en wat zere keel. Nou ja. Dus ze had de hele nacht nog terugslipt. Dat was echt wel lekker. Na 2 nachten eigenlijk haar net slipt. Had ze lekker van zo'n tot 11 zo'n slipt. Had ik haar even voet. En toen had ze tot kwartier of zo'n wagen heen slipt. Dus dat is perfect. Maar er is niet minder dan dat je bandjes net fit bent en ziek bent. Dat vind ik verschrikkelijk. Je wordt dan alles wat warm, maar kies niks. Nou, lekker knuffelen en kroepen. Zullen we een lekker fruit eten? Een banaantje of zo? Nou. Oh, maar ze zou net slaan. Wat tost. Slaat die zelf. Wat een man. Zullen we eens proberen dat het zelf wegkist? Hey. Met stukjes op de pannen leidt. Het glibbert wel een beetje. Maar van mij kun je het prima zelf pakken. Door het niet te lang, denk ik. Nou, maar toen zijn we sham. Ik ben benieuwd hoe het hier. Lekker eten, meid. Oh, dat hier eerst al. Verder. Tada. Probeer die zelf maar. Zelf mijn vitamines zeg maar even pakken. Dat blijft er vaak bij. Die bandje is wel van alles, ja, en dat zelf eten. We hebben dat een apel. Als je met mij maar een stukje eten, dan kist er wat beter bij. Nee, dan maar banaan. Ja, ach, nou zees. Goed zo. Oh, wat is dit lastig hier nou. En dan ben ik nog het varkje dat zag. En dan pak ik door. Dat een idee? Dat beter? Goed zo. Dat wordt een stuk sneller, hè? Het wordt vol snel zo. Ja man, voor mij bleef het er een beetje best mee. Dus had ik 2 dagen haast niet eten.
Dus dit is wel goed. Alleen nog een beetje ontbast zo nou en dan, dat weet het enigste. Zei de arts, dat is alleen nog maar goed, die jou maar gewoon op verzoek. Ik die eigenlijk alleen nog mijn oorsmoe en jongens een beetje, maar de huisarts zei van, nou, zolang het die mensen zie, ben ik jou mooi op verzoek. Ja, dat is mijn voordeel dan voor borstvoeding, denk ik. Het is nooit te volle, ja. En dan ben ik heel blij als het iets dwang is, zeg maar. Want als het mem zijn, dan was ik iets dwang. Nou, ze vindt het meeste fruit ik wel lekker. Wat hebben we al heel gewoon? Banaan en par en appel en... God, wat is het lijst? Mandarijntje vonden ze wel lekker. Persik vonden ze wel lekker. Druifjes wel. Al van alles gewoon. Ik vind zelf altijd banaan wel fijn verslikken ze met elkaar. Apel, nou ja, dat is toch wel wat... ja, kun je ze niet verslikken. Vind ik zelf altijd wat spannend. Maar, ja, als je erbij zit, dan ben je er op die bij. Maar, ja, banaan is altijd wel... of lekker pan, die toch een beetje wat werkig is. Dat scoot alweer wat oors. We kunnen ook een keer kiwi proberen. Hey, dat is nog nooit. Want voor een zaakje vroeger wel heel heerlijk. Dat ging wel eens even aan. Vind ik wel leuk om dan echt door alle smaakjes en structuren echt binnen te leven. Nou hebben we het op vitamintjes. En dan komt de schilder hier on. En die brengt dus lekkere bloemkool. Vet lekker. Super leeg. Dus die weer bloemkool uit Zuidlim. En hier nog wat restjes van de geiten. Dus die neem ik aan mij naar de geiten. Maar dan kunnen we dus heel lekker bloemkool eten. Heerlijk. Ik ben eigenlijk wel van de groente en de fruit. Ik maak heus wel een keer lekker zwaar maar een snackje. Vind ik echt heerlijk. Maar ik ben me wel heel bewust van dat die bij alles smaken en leren maast. En nou ja, gezond is wel een goede basis, zeg maar. Dus ja, daar ben ik me wel heel bewust van. En dat probeer ik die ben ik mij te aan. Maar daarom heb ik heus wel eens even wat lekkere oors. Dat wel. Maar nou ja, hier genieten ze echt van. Ga smal op. Hier zit ik nog hier nog. Dat laatste. Is die prikken? Tje. Pak maar. Dat is de varken pakken, hé. Ho, ben ik de varken nog in. Goed zo. Helemaal op. Een frisse neus. Hoe goed voor Ilda. Wel even moedskoedertjes en een sjaaltje. Nou, dan is het wel lekker even goed. Ik heb een krek terrein, dus maar krijgt even een schoolje bij Jelke. Wat een kabaal! Hoi! Het begon te rijden. Ik zei, maar even een schoolje. Waar? Al raar je, wat lengte. Makkelijkheid, hé. Wat makkelijkheid. Aan eerst maar een bakje koffie, hè? Ja, koffie! Jelke die zei haast naar je knieën hakken of zo. Want Boma Jan had wat van mij maken, van uurs maken, van de knieën. Dit is steeds maar van de winter. Ik heb een mooi winterverleeuw. Daar is genoeg, ja? Ja. Moet je zo draaien? Ja? Oh, dan kan er voorbij. Oh, vet groot. Nou, zijshakjes. Mooi flatgebouw, hè? Mooi flatgebouwtje. En die komt dan onder het aardakje. Ja. Dus dan zet ze dubbel droeg. Mooi. Hoi, hoi. Ja, Had Borma Jan even gaat Boma Jan even maken. Mag even drink eronder? drinkfles. Oh, hier andere... Ja, dan kan je nog een paar keer. Oeh, dan moet ik naar je heen komen. Maar kan ik er hebben? Ja. Nee, mooi. Netjes. Oké. Dan kun je even naar pad. Ik heb even zien wat dat nou precies al hier is. Was hij waren heel volle kring. Heel veel. Ah, mooi plakje. Nou, zaken ik hier vorige week de Stien mooi maken van boeken. En die had dus nou een mooi plakje gekregen hier in het theatertuin. En hier is een Stien die is van Daisy, de hond van Ilse Tjebbe. Dus had ze hier een mooie gedenkstien lezen, zeg maar. De geiten ben zelfs gewoonlijk wel los. Dus die zit ik vangen. En wat lekkers, ja. En dan gauw koffie. Ja, hoi jongens. 8 toch? 8 knieën.
En we hebben 6 hokken, dus maar we hebben zien hoe wat. Maar ik krijg wel 2 in hok. Oh, daar is ik in. Geen schat. En dan komt die bak, die komt patch in de wand aan jou, hè? Ja. En dan kent hij er mooi onder. Ja. Ah, super joh. Oh, een mooi plakje voor de winter. Toppie. De schilder is alweer een stuk verder. Wil je hem even chillen? Hoe mooi. Check dit. Echt grieze kleuren erop. Lichtgries, donkergries en een beetje roestreed-brunig. Super mooi. Ja. De maat nog even opnemen van de ruten, van de gordijnen, vloerbedekking. Dan kan het bed erin. Ja, spatjes, maar dat zal jij elke zien klusjes. Ildo had even een heel lekker koest. Van mij knapt ze aardig op. Dus nou, sleep is het beste remedie. En ik dacht ik wil nog correct even wat mij haar lezen. En nu zeg ik dat er in het Tomke boekje hele leuke kwartenverhaaltjes binnen. Want ja, die hele lange verhalen had ze het geduld nog net voor natuurlijk. En nou ja, zij leert ze toch een beetje te luisteren naar Frieske woorden, naar verhaaltjes aan zich. Hey. Oh. Was ik even met hem lezen? Zullen we dat doen? Zullen we hem pakken? Oh, dus het is al heel snel, man. 1, 2. Poepelepoepelepoep. Die stoel is even shit. Oh, Tomke. Hier met 2 hele mooie verhaaltjes. Even shit. Joet is het net juster meer. Juster wie een orenkeer. Nou is het Joet de hele dag. En morgen dan is Joet weer voorbij. Kwart en lang. 1 tel door het maar heel kwart. Een sprong, een stap, een hik, een tuut van nie van die. Een tel is sa voorbij. 100 tel, dat is meer. 100 kroekjes van mijn beer. 100 tuutjes op mijn wang. 100 tel. Lekker lang. Lekker lang. Doe die kroepen. Zo. Kroepen. Zie, kroep mijn beer. Wat doet Tomke alweer? Zo. Tomke had feest, hè? Maar ze zien al je ballontjes. Vlagjes. Mensen, wie met ballontjes? Toch? We hebben de ballontjes. Oh, wat is het? Hier. Al die ballontjes, vlagjes. Is feest, hè? Ja, Tomke is hier. Al je slingers en ballontjes en hoedjes. En instrumenten. Een trompet en een trommel. En cadeautjes. Een bal. Nou, ik had vanmiddag lekker met Ilda. Ik wil nog even wat dingetjes bij de winkel halen. Zaken we het ophellen, het squallen, terug de mensen van de taal. Dus daar hoef ik net op een bepaald tier te wezen. Die brengt zich naar voetballen en ik haal die jongens weer op. En we eten hier lekker bloemkool van de schilder. Heerlijk. Maak het met maar snel lekker op vast kleren. Kun je dat nu zo zetten. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill te downloaden van je tablet als telefoon. Hey, want een nieuwe chitsvlog! Hoi hoi!